Een hele, hele goede middag, lieve vrienden. Ja, want het is middag. Ja, ja, welkom bij een gloedje nieuwe vlog van Corina en de Bezemboel. Ja, daar zijn jullie weer bij aanbeland. En ja, het is vandaag zondag 23 juni. En we leven al om 7 minuten over 12. En Google, die geeft 20 graden aan. Hoe dan? 20 graden. Gaan we hier kijken, daar staat nu nog 19 op. 20 graden en het voelt als 20. Nou, helemaal toppie. Geweldig. En, ja, ik ben jarig, dus wat wil ik nou nog meer? Dat is ook al een cadeau. Een zonnetje en 20 graden. Maar, er kwam nog een cadeautje aan. En die hebben jullie al net zien lopen achter me langs. Dat is... onze Chrissy. Hallo, lieve kijkbuiskinderen. Happy birthday! Dankjewel, schat. Ja, dat was mijn allereerste cadeautje. Moest ik ook nog vanuit de douche naar beneden toe rennen. En de honden tekeer gaan. Ik was bezig mij op te maken, ja. Zo vroeg had ik nog niemand verwacht. Want meestal is het altijd veel later. Maar ja, in ieder geval, ik ben blij dat ze er is. Ik ga koffie voor de zetten en dan gaan ik met de meiden er even eruit, want die moeten eruit. Ja, kan er ook niks aan doen. Het is nou eenmaal zo. Dat gaat bij mij voor. Nou, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet ze en geniet met mij deze dag mee. Doei, doei. Fijne dag. Ja, lieve vrienden, jullie zien het. Ik ben in het zonnetje gezet, oftewel in de bloemen. Het zonnetje die is er wel. Ja. Dat zeker. Dat zeker, ja. Echt wel. En roosjes. Ja, die kreeg ik van mijn lieftallige broer en mijn schoonzusje met inhoud. Die kreeg ik dus van Chrissy. Chrissy hebben jullie wel al gezien. En die bloemen kreeg ik, ja. Van de beveiliger van de zomer, laat ik het zo maar zeggen. Ja, dus helemaal geweldig. Deze, wie Duits kan, die mag het in het Nederlands gaan vertalen onder deze vlog. En dus... kan je het niet lezen zo snel, dan zet je de film maar op pauze. En een huis vol met visite. Ja, nou, er is al een heleboel weer weg. Dat is dat je drie had natuurlijk. Onze Karin dus. Ja. En onze Janneman. Ja. En onze Marianne. Hallo. En onze Wilma. Hi. Hi. En ja, nog iets moois gekregen, dat is een magneetje en dat komt uit Kroatië. Nou ja, wie was er in Kroatië? Dat was onze Karin. Hoppada. En dat is dit hartje. En zo mooi. Nou ja, u weet wat het nou is toch? Een theater toch? Ja, de theater. Ja, in Pula. En dat is echt mooi. Dan moet ik wel blijven zitten. Zo. Ja, en daar heb ik dus ook muttertak van gehad, voor moederdag. En dat is een Duitse tekst. En zoals ik al zei, willen jullie het in het Nederlands vertalen voor mij? Dat mag. Ik zet dan de film even stil en zet het er even onder. Hé, en we hadden een volle boel, hè? Een volle bak, hè? Ja. Hé, volle bakken, kind. Ja, hè, Rijka. Maar wel gezellig, of niet dan? Altijd, Corina. Ja. Dat dacht ik. Gezellig of niet? Ja, nee, zeker. Nooit. Weet u het zegt. Ja, precies. Het is hier zo saai. Ja, heel saai. Hi, kom dan. Hi, schatje. Ik heb nog geen kleur voor je katten. Nee. Yes, er zit er nog eentje in. Ja, dat weet ik. Ja, er zit er nog één. Oh. Het is altijd eerst rijken. Nee. En dat weet ze. Oh. Is dat zielig eigenlijk? Nee. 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 Ja, nee. Zo. Nee. Nee. Nee, er is niks zieligs aan. Waarom niet? Je neemt eerst de oudste of degene die het langst in huis is. Mm,
maakt, dat weet die hond toch niet? Ja, dat weten ze degelijk wel. Zij heeft, Rijka heeft qua honden de roedel. Okay. Zij is hier de baas. Okay. Nou, mooi toch. En is Kandalf erbij, en, dan dan krijg, en ze krijgen wat lekker. Dan is het eerst Kandalf, dan Rijka, dan de Oké. Oh, kom eens hier. Nee, kom hier. Ik moet daarheen. Hallo, moet daarheen. Ik moet daarheen. Hij doet het niet hoor. Zo doet het niet. Kom hier. Nee. Krijg je wel even aandacht, hè? Ja. No. Ik heb niet wat te doen. Zo. Heel in huis. Jij, meisje. Meisje. Nee, dan zeg je dat het huis niet naar mij toe komt. Nee, ja, ja. Er zit nog niet, en er zit ook geen touwtje aan dat je hem kunt trekken. Nee. Met wieltjes eronder. Nee. Mag ik wel eens hier? Komt goed, schat. Kom. Ik mag eigenlijk niet. Kom op. Hè? Ik hoor nog even van jou. Ja. Op de grond. Kom, Elwin, kom eens hier. Kom, op, op. Kom eens hier. Je eigen schuld, kom. Zo. Ben je ook een gek hond ook, hè? Ja. Dan niet. Doei. Hey, doe gij. Hey, doe. Knuffel? Nee, kijk. Doeg. Heel plezier, hè. Dankjewel, schat. Hey, doeg hij. Doei, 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 schat. Doei. Doei, doei. Ja, nou, en we hadden dus van alles en nog wat op tafel. Onder andere kaas en worst. Worst is op. Kaas heb ik nog. Dus, toast heb ik nog. Ik heb nog veel meer beleg ook. Dus ja, dat komt allemaal goed. Dus ja, lieve vrienden, ik sluit weer. En we gaan weer verder met een feestje bouwen. Rijka hier. Even naar... Hij is smerig, maar ja, dat wisten we al. Zeg ik. Hij is smerig, ik kan daar heel slecht tegen, maar hey, als je hier gaat staan, dan zien we het echt wel. Want de zon en die moet erop staan. Stukken beter. Ja, mooi hè? Ja. Hij was groen, rood bedoel ik. Ja. Dit is beter, want je ziet me echt gewoon niet meer zitten. Je ziet me echt gewoon niet meer zitten. Nee, denk dat niet, nee. Want zoals gisteren, ik reed even achter Roan. Hij stond, hij is groen, hij stond, ik zie je niet meer zitten. Ik zei, dat is mooi. Nou ja. Dat is mooi. En je leeuwtjes, ga je er nog niet terug in? Nee. Dat ga ik nog binnenkort doen. Ze heeft ook leeuwtjes op de dashboard leggen aan weerskant. Ja. Maar ja, omdat mijn raam even nieuw moest worden. Ja, ja zeker. Daar is ik al. En dan bij de wielen groen en de autogordel zijn groen. En dat puntje zat precies hier. Ja, en dat zie je niet. Nee. En van nee. De binnenkant. En, was blijven en toen was het gewoon een hele streep zo helemaal naar beneden. Jee. Ja, natuurlijk. Ja. En dat zie je niet, hè? Als een put precies hier zit. Nee, als een put precies hier zit. Zie je hem niet? Nee. Wat dus? Nee. Ja, maar hoe dan? Ja, hoe moet ik het weten? Als er een put daarin komt zitten. Door steenslag of wat dan ook. Nee, steenslag, dat kan makkelijk. Dat zie je denk ik alleen als je dan buiten staat, maar dan leg je ja, niet altijd op. Nee, daarom, maar kijk, als er een put hier precies op dat zwarte zit, zie je hem niet. Nee. Dan zie je hem niet. Want dit is gewoon van mijn hele spiegel, zeg maar. Ja. Ja, en als je hem hier een put hebt, jij dat ja, en dat zie je. Duur. Ja. Alleen ik moet hem echt zo even gaan schoonmaken. Ja. Kijk, dat zou ook uitgedund worden en eruit gehaald worden. Dat is niet zoveel verstand van al die dingen nu. We hadden aan het googelen geweest hoe dat moest, weet je nog? Ja, maar ja. Dat, maar dat moet weer even gedaan worden. Want het dijkt maar uit, het dijkt maar uit. Ja, dat was ik af natuurlijk, maar... Moet er ook helemaal uit. Maar ja, hoe doe je dat? Nou, wat dan al. Ja, maar nou niet, als dat nou te bloeien. Het is alweer onkruid hier. Ja, nou, weet je dat je dat kan eten?
Die paarse bloemetjes. Ja, zeker niet. En ook paardenbloemen kan je eten. Ja, dat kan je eten. Dus als er nood aan een man is, je kan altijd eten. Van de natuur. Dat heb ik al ergens gelezen of zo. Ik zit even zo, dan moet ik straks mijn handen maar even wassen. Ja, tuurlijk. Dit is... Komt helemaal goed. Probeer het, wat is het? Oké. Nou. Nou, even kijken, wat heb ik zo op mijn wacht? Kijk. Jan even druk aan het werk. Ja, even druk aan het, Jan is druk aan het werk. Ja. Huppatee, in de bak. Ik heb me gelijk bijna helemaal vol. Ja. En wij gaan weer naar binnen, want ik kan niet lang staan. Nee, zeker. Dan komt wel weer. Tot zo meteen maar weer. Ja. Nou ja, het worst was op, zei ik. En dan hebben we maar weer met kaas gevuld. En er staat nog een kopje enkel, die is alweer leeg. En een paar benen, maar daar zit onze Mario weer aan vast. Ja, ja. En de rest is weg, behalve onze lieftallige Karin en onze lieftallige Jan. Die zijn er nog. Ja, en we gaan gewoon door met feestje vieren. En ik had nou lekker rustig. Ja, die kan ook weer lekker erbij liggen. En die ligt er lekker bij. Ja hoor. Allebei lief. Ja, jullie zijn allebei lief hoor. Dit is iets. Leuk is dat, hè? Leuk is dat, ja. Ja, dat ja, is. Zo kun je blijven. Ja, inderdaad, hele avond zo. Zo gaat dat hier. Ja. Poefies. Maar in ieder geval, wij gaan eventjes verder genieten, want daar staat ook nog wat lekkers in. Ja, daarom gaan we verder. Tot later. En onze Gandalfie. Onze Gandalfie. Is er ook even bij, hè? Maar je moet toch straks wel weer achter de deur. Op een verstopt plekje. En Jan die is eigenlijk klaar het maken om weer de hort op te gaan. Ja. De hort op in een Lord weer. Een Lord, ja. Met een nou, iets op. Een Lord. Ja. Dat klopt, ja. Ik doe het even zo. Zo, hoppakee. Nou. Groetjes en als ik weer thuis kom, dan bel ik altijd wel eventjes. Ja. Doet hij dat niet, krijgt hij een schop onder zijn reet. Ja. Op afstand. Dus, nou. Daar zit er oké. Die doen een kopie. Daar zit er oké, okay. Dit wel aan. Kijk. Ah, oortjes. Zo, hè. Je hebt jou ook nog gezien, hè. Nou, groetjes. Groetjes. Af wie er zijn. Af wie er zijn. En goodbye. Ja. En toeliedokies. Ja, zeker. En ja, je belt. Dus. Ja, zeker. Mag je ook doeg? Ja. Doei. Ze gaat doeg. Yes. Ze wil een knuffel. Dat doen we ook. Nou, doeg. Doeg. Deze knuffel. En die een knuffel. Kijk. Nou, groetjes. Dag Jan. Doei liever. Doei. Ja, ik doe hem wel weer. Doen we dit? Ja, hoor. Nou. Doei. Doei. En daar gaat hij. En dan gaan wij ook eventjes zo meteen lopen. Moet u naar buiten, hè? Ja, ik heb wel andere schoenen aan, dus ik loop ook anders, hè. Oh, ja. Nou, doe even andere schoenen aan. Nee, hoor. Oh. Oké. Ik moet gewoon pleuren. Ik heb mijn wandelschoenen aan hoor. Ik was over de dijk gewandeld. Lekker toch? Ja. Dus ja, nou ja, Mario en ik gaan de meisjes uitlaten. En dat kereltje gaat weer achter de deur. En als we weer terug zijn, dan mag het weer terugkomen. Ja. En dus, want anders dan is dat zomaar op, hè. Ja, dat moet maar niet. Dus ik zeg aan lieve vrienden, tot later en geniet lekker mee. Elwin die zit daar lekker te kijken van wat gebeurt er allemaal. Ja, ik had Elwin eentje gegeven. Ja, dat is plak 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 in het bekkie, hè. Die zit plak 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 in het bekkie. Ja, Mario die zit nog steeds hier en we hebben Anna even erbij gehaald. Hey Anna. Hallo.
Hoe gaat die? Ja, geweldig. Mooi. Vooral nou ik hier ben, dat is helemaal leuk. Daarom, dan is het altijd feest. Ja, altijd feest, lekkere hapjes, een wijntje. Nou, wat moet je nog meer in het leven? Ja, lekkere hapjes en een wijntje. Nou, we genieten er lekker van. We zijn even de verjaardag aan het vieren. Ja. Van jou. Hé, je bent hartstikke jong, zie je er nog uit. Ach ja, het is maar wat je jong... Het is toch zo? Ja. Ja. Enkel dat achter het masker verborgen gaat. Ja, dat maskertje dat gooien we nu maar even weg. Ja, dat wel. Kan een andere keer weer. Ja, kijk, dit is mijn lievelingshondje. Rijka, hè? Ja. Is Rijka, hè? En jij bent ook mijn lievelingshondje, hoor. Ja. Ja, Elwing ook, hè? Ja, schatjes. Nee. Maar ja, wij gaan verder genieten, of niet dan? We gaan een lekker wijntje nemen. We gaan zingen. Er is een eenjarig hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is zij. We vinden het allen zo prettig, ja ja, en daarom zingen wij blij. Zij leven lang, hoera, hoera, zij leven lang, hoera, hoera. Zij leven lang, hoera. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hip, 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 hoera! Leuk, hè? Hartstikke bedankt, lieverd. Hartstikke bedankt. Leuk, ja. Echt gezongen voor mij was er vandaag nog niet. Nog ik had afgelopen nog twee regeltjes door elkaar door de telefoon. Nou, leuk. Dus. Maar oké, lieve vrienden. Dan... We gaan weer lekker verder genieten hier aan deze kant. Met die twee lekkere lieve bedelaartjes ertussenin. En we gaan gewoon verder genieten. Ja, toch? En u moet ook dan bedelen. Tot later. Ja, toen zaten we nog met z'n drietjes alleen. Ik kan dan of ik zal ook zo meteen om ik even roepen. Ik kan die op de kamer in. En de dames zijn weer to house. Ze wil allemaal niet wat ik wil. Zo, dan gaan we. Ja, en dan zit je gelijk in de grootste dikke band, de troep. Ja. Hé, wat doe je eraan? Kijk. Dan ga je naar een verjaardag. Nou, dat vinden we morgen alweer, want ik doe er nou twee keer lekker er helemaal niks aan. Nee. Lege flessen. Nou, dat laat ik weer een ander inleveren. Dat vergeet ik toch zelf. Allemaal troep, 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 troep. En nog eens troep. Dat kan opgeruimd worden. En als je dan zelf, als je dan vraagt, van hij zelf nou wel het een en ander gehad. Ja, ik heb een gebakje gehad. Ik heb misschien anderhalf, vier stukjes kaas gehad. Ik heb drie plakjes leverworst gehad. Ik heb één plakje, of nee, twee pakjes, plakjes gekookte worst, of weet ik hoe dat heet, gehad. Een aantal toosjes met beleg. Oh, wacht even, ik krijg telefoon. Zo, lieve vrienden. Ja, er is weer een einde gekomen aan de dag. Zondag 23 juni. Mijn verjaardag. Het was een prachtige dag. Het was een schitterende dag. Met prachtig mooi weer. Wat wil ik nou nog meer? Een huis vol visite. Cadeaus. Bloemen op tafel. Een envelop met van alles erin. De inhoud gaat jullie lekker niks aan. Ik ben er blij mee. Het was super gezellig. Vanavond Mario en Anna er nog even bij. Heerlijk. Ik heb genoten. Nou heb ik op Facebook ook overal eventjes alles en iedereen bedankt. Voor alle gelukwensen en felicitaties, etcetera, etcetera.
En nou ben ik nog mooier dan ik al was. Dus ja, ik zeg gewoon, lieve vrienden, welterusten, slaap lekker, met mooie dromen. En uiteraard ook gezond uit je bed zien te komen. En jullie weten het allemaal, God die houdt over ons de wacht. Daarom zeg ik, graag tot aan de andere kant van de nacht. Doei doei!